Het gaat om bebouwde groen van Staatsbosbeheer. Op Schielge is dat goed 30% van alle groen van Staatsbosbeheer. Daaronder vallen bijgelijks 2 recreatieparken. Op Vlieland gaat het om de haven, het bedrijfsterrein, het zwembad en het tal sportvelden. Erfpacht is op de eilanden een hele lastige zaak. En je merkte dat het de verhouding tussen Staatsbosbeheer en de eilanders en de eilandbesturen versteerde. En we willen dat niet, we willen goede relaties. Dit is een belangrijke stap om nou eindelijk eens tot een einde te komen bij die erfpachtdiscussie. Het is nog net het einde van de discussie, maar deze stap is noodzakelijk. Het boek is hiermee dus nog net dicht. Ze moeten nog onderhandelen worden over de pacht- en verkeerprijzen. Staatsbosbeheer is gehouden om marktconform de prijzen te hanteren. Maar die marktconformiteit wordt bepaald door taxateurs. En die kennen wat de markt is, wordt niet door ons bepaald, maar door beëdigde taxateurs.